En dan ga je ice cream doen. Je garage. Mooi timing die ja.
Let go, yes! Fala! Go, Ga je ongeveer achter de en het screen? Yes! Combo
Gondoric! Hallo, goedemiddag, ik zie je niet. Wees op dit Scotty! Nice.
In ieder geval. Die eerste keer dat check. Maar je niet aan de straf. Happy birthday, Calvin!
Hey, Robberies. I like sugar. Yes, I was the valves. Hij zit er vol te zitten right now. Mijn man heeft het voor onze borst gekregen. Wat? Robberies! Dit is mooi zo. Mijn man is mooi. Robberies! Dus is het jouw of ja, wat is dit gebied? Lekker. Maar daarom komt hij in de altijd. Ja, weer met nee, de zit is ons gemakkelijk. Robberies! Peace! Royal. Robberies! Groot skrap! Robberies! Penalty race. Je zit er voor zijn, wat is Spaans bij die blauwe? Robberies! Schreef die blauwe bellen. Wow, nou verstond ik niet. Nee, is het. Arme krijg ik aan is een vraag. Wat is dit dan? Je weet altijd dat je normale personen aan de raad. En als je dit ziet, dan schrijf je op vrienden en nou voor wie kwam met de show? Ja, eigenlijk de show. Ja, die was de show van omlaag. Maar ik zei, hij was niet goed. Ruben is de duivel. En Veliki. Ja, ik weer Wie is die? Wil ik nog maar die zonder Spanje Lekker. Roy donkey. Goed zelf. Dat is mooi. Chris, wie doet tegen die
Pijn of Argentinië? En jouw kant? Argentinië. Oh, zit maar, kijk niet aan de World Cup. Ek het my goed gedoen maar ek het hy sê ek gedink het gaan Engeland en Frankryk en Frans weer. Alles is nog wel. Maar het moet snel maar ik use die en dan was je kanaal van een lekker Precies. Want dit is eigenlijk niet hoog als het zo hoog is. Want je kan het op een dag uit het gebouw zelf ja. Wat kan voor ons? Ja. En die werden op de ze zijn. Ja. Wat is er nou? Ze zijn vloesprong. Ze zijn wel uit tijd bij die uitkomen, maar hier is je niet. Ja.
Hoi, Diwan! Kom maar eens! Ik wil een praat doen! Maar ja, hij hoort me te doen. Dit is van de paarden, dus hij is Hoi, Boris! Boris, kom! Boris!
Sorry, is hij weer ja, hij ziet snel. Mijn man wil weinig kijken of ik de lijn ga. Dat doe niet rekenen.
van de sport. Boris! Zijn mooi. Boris! Lekker klap! Boris! Mooi, sprintend. Alles Kom Boris! Vloedskap! Trapka na Boris! Kom Boris! Boris! A joke. Kom Boris! Let's go! Kom Boris! Ja! Boris! Kom Boris!
Oh!
Maak Maurice!